Mooi dat je hem sjoggen naar Ster TV. We hebben weer een hele nieuwe week gewoon. Maar even zien. Ster TV. Ik ben bij mijn grote maat Oele Plopdel en Willem Woord pikt weer direct. Maar ik toch nog bij mezelf, wat moet die vent je eens? Ik ben met een radio- en podcast-serie bezig. Die we pas takken meer uitsturen, rondom de première van de film. Ik geloof dat ik nog een rol krijg, maar van scripts en teksten daar heb ik nog geen idee van. Maar dat zullen we nog wel. We hebben opnames op Menje te Moon. En we hebben al een roeg weekend hoor. Maar in het script stond dat we bier drinken moesten. Ja, wat mag, dat mag. Zo, in een beetje weer opnames bij me thuis. En ik dacht toch, ik hoef er geen nieuwere dingen meer te doen. Maar ja, ik moest honden voor fretten. En Bouke wie daar net zo wie is mij. Next level. Oh, godverdamme! En ik kijk net. Zo, ik dacht nou gaan we het wel gewoon met de rariteiten. Maar nee, ik mocht nog wat bier drinken en mijn peuken drinken. Lekker net, jong. Oké, camera, rit. En zo ziet dat eruit in een film. Ja. Waarom was van de linkerhand pakken, denk ik. Uw cameraman kan mij het monsterachtige idee om even een shot vanuit de koelkast te maken. Ik heb maar één opdracht. De koelkast door net dichtslaan. Ik wil wel goed presteren. Ik zou op school heel wat leren. Gelukkig weer er eens keer en komen we verder. Ik hier een beste baan herkend op kant. Als acteur hoef je net altijd in vaderlands te staan. En soms moet je zelf je best doen om uit beeld te komen. Eenmaal van Hoenekop leidt het hem uit. Goeiedag mensen, we staan hier ergens op een klaai. Bij een kruispuntje. En waar krijg een scène die daar kom ik met Freddy de Zwerver in een schattig red autootje. En dan komen er stickers, 9 auto's van Wassenaar kwamen er voorbij. En die kwamen met die mooie vrachtwagen met Friese vlaggen erop, kwamen ze hier al in kolonne voorbij rijden. En dat weer nogal een gestuntel, want we zitten heel tijd met die kutauto's hier. Zoals deze bijvoorbeeld. Bedankt mevrouw. En mensen op de fiets, hè? En Willem Woordpiek verlinkte de leeflocatie van de filmset. Daar kwam allerlei mensen op af, zoals deze kleine belhamel jonge hoenekop-fan met zijn chopperfiets. Die wil je weten, waar is dit voor? Nou ja, we zijn filmopmeidjes, zeg ik dan maar. Wat ziet Emiel er raar uit? Omdat eenmaal verkouden weer en misschien wel corona hier, hoe harm net met hem in één auto, vandaar dat Janko hier zijn stuntdubbel is. Maar we wordt meer eten. Maar nevens meer gaan we het oprijden. En dat gaan we zeker oprijden. Dankzij deze geweldige drone shots. Exclusief uit de film. Nou mensen, dat weer het werk. Zo zeggen ze, sjoggen weken weer naar Ster TV. Ster TV.